manneke. En de volgende groep, die zou hier zijn met 18 man. Ik herhaal, die zou hier zijn met 18 man. Maar die hebben gisteren over het leedjesconcours gehad en er zijn er een paar omgekiept. Ze zijn nu nog met z'n drieën. Dus dat zegt over die lui, dat zijn VSBS'en. De horeca van Meersen, want daar komen we vandaan, is een zeer dankbaar. Het is een groep die een paar jaar geleden heeft metgedaan aan de LVK. Ook dachten de finale bereikt te hebben met dankzij Huub Lemmens en onze alleskundige Mark Heijboer, die tekst en muziek heeft geschreven. Maar regels zijn regels, er mochten maar één van die gemeenten in de finale staan. En helaas zie velen af. Dat is jammer voor hun, maar wat maakt niks uit. Het is een geweldige groep, dames en heren. Geef ze een daarvoor een applaus. Hier komen ze de bühne op, de Jonkheid van Meersen. De jongens en de men, oude jong, wat een klein. Ach, wat is dat ziek. Zag over met de kapitein tot voor de wasserie. Iedereen allemaal, trekken aan die rem. De wervel op. Goedemorgen, Zwijkhuizen. Hey! Wie zijn Jonk en Bartolomeus? We zitten al gezicht, wat is een jonkheid in hemelsnaam? We zijn een groep ongetrouwde mannen. Die in het voorjaar brengen voor de meedan naar het dorp. En dan, ja, dat is de meedan, dat staat voor de vruchtbaarheid. En dan gaan we even net weer over uitbreiden wat zich er allemaal aanspeelt. Maar ik zou zeggen, zet dat jasje nummer maar in, dat is het nummer van vorig jaar. Hey, Lege! Hey! Doe toch niets te hoog.